Hey Lisa, je spreekt met Boy, je moet even geen vragen stellen. Kan je een beetje Engels? Wat zegt u? Kan je een beetje Engels? Oké, dan moet je even het volgende... Wat is autoband? Band, wat is dat in het Engels? Oké, weet je wat bank? Weet je wat dat in het Engels is? Bank, ja. Het is vrij makkelijk hoor, bank in het Engels. Je schrijft het zelfs hetzelfde. Je zegt het alleen anders. Is het verstandelijk? Lisa, ben je er nog? Oké, wat is bank in het Engels? Hoe zou jij bank in het Engels uitspreken? Gewoon als je denkt dat bank het goede antwoord zou zijn. Ja, dat is heel goed. Maak daar eens 2 banken van en dan in het Engels. Ja, zonder een few. Onthoud bank zeggen. Dat is de achternaam van de persoon die we zoeken. De voornaam, het is een negerin, ze doet dingen in de mode en ze komt uit Amerika. De achternaam is dus... Ja, precies. Weet je de voornaam al? Voer ik nog even door. Nee, oké. Nou, het gaat hartstikke snel hoor, dus het maakt het niet uit. Weet je wat das, stropdas, weet je wat dat in het Engels is? Heb je iemand in de buurt die ouder is dan 14? Oké, je hebt van die stripjes, die worden veel in de bouw gebruikt, hè, om dingen in één keer goed op slot te maken. Wat zeg je? Dankjewel.